Uiteraard hopen wij dat vele co-sponsoren en sponsoren zich bij deze groep hoofdsponsoren zullen aansluiten. Stichting OLS 95 Sebastianus Voerder van harte welkom. Ik heb ook nog achter de toren voor plaatsnemen onze geestelijk adviseur, tevens vanaf gisteren geïnformeerd aalmoezenier van Opswelling, de binnenkort nog Smitje in uniform. En de voorzitter van de werkgroep ontvangst, de heer Eurlings. Ik heet uiteraard ook van harte welkom, federatiebestuur, schrijvende, sprekende pers, leden van schutterijen, sponsoren, overgenodigden en belangstellenden. Hiermee heb ik mijn plichtje door. Ik heb dit vandaag te gast. Dat betekent ook nog een nachtje en dan ook een stukje hapje van ons. Ja, ik vul wel in. Bijna snel wel, nou weer. Misschien hoe die rode kaart. 70. Sint-Catharina-Weert. 95. Sint-Michael, Maasbach, Beek. 91. Kabbelen. 65. Sint-Barbara Meersen. 97. En 60. Sint-Sebastianus, Laag. 70. Sint-Carolinus, Irene Postelhof. 67. Sint-Barbara Reuver. 82. Sint-Sebastiaan Deurne. 111. Sint-Sebastianus Margraten. 74. Sint-Elisabeth Stokken. 87. Sint-Laurentius Volbeek. Daar zaken van. Je moest beginnen met een rekeningsschema op te stellen, zodanig dat ze inderdaad in alle tijden, elke voorzitter van de sectie, elke sectie kan zien wie dat ze zit in een planning. En ook met een uitgavenpatroon. Op elk moment als ze best waar ze aan toe is, ook tijdens de rit. Gaan we u een steuntje in de rug geven en ons van een aantal hulpmiddelen voorzien
komende tijd voor ons een stuk lichter moeten maken. Om de komende 10 weken onbevreesd door te komen, krijgt in ieder zo meteen een overlevingspakket uitgereikt. Ik zou een appel willen doen op uw sportiviteit en dat pakketje niet eerder openen dan dat daartoe het sein wordt gegeven. Ja. Pas wel op, de brandweer is nog 4 minuten. Nou, je mag de kaas zo uitmaken. Deze wachtkleur onmiddellijk uitspuwen. Attribuutje nummer 3, het touwtje. Soms bent u in de gelegenheid anderen over de streep te trekken en gebruik daarvoor dan dat touwtje. Let daarbij niet op de huidige vorm, want dat voorkomt gestrompelen. Met gebruik van dit ingenieuze apparaat heeft u bij gebruik als welbewaarlust het blijven aandenken aan dit apparatuur. Oud-Limburgs Schuttersfeest, Koninklijke Schutterij Sint-Sebastianus Voerendaal 1995. Heet ik u hartelijk welkom op deze bijeenkomst die in het teken staat van de officiële ondertekening van de contracten met de hoofdsponsors van het Oud-Limburgs Schuttersfeest 1995. Het bestuur van de stichting Oud-Limburgs Schuttersfeest 1995 heeft graag gebruik gemaakt van het aanbod van het VBEGO-concern enige tijd geleden bij monden van de heer Tonaar gedaan, de ondertekening van de overeenkomst in deze bijzondere ambiance te laten plaatsvinden. Wij kunnen ons denk ik geen betere accommodatie wensen en zijn VBEGO zeer erkentelijk hier vandaag te gast te mogen zijn. In alfabetische volgorde zijn dat Brands Bierbrouwerijen, de Limburger, Iglo Ola, de Rabobank en VBEGO, waar de concern zich onder de handelsnaam Hago als sponsor zal presenteren. Verder een speciaal woord van welkom aan de burgemeester van de gemeente Voerendaal, de heer Strauss, als ook aan de vertegenwoordigers van de pers, ook een woord van welkom aan de heer Wimhoenen van de federatie. Voorts heet ik de heer en mevrouw Petit, wie de schutterij veel ondersteuning mag ervaren bij de organisatie van het Oud-Limburgs Schuttersfeest 1995, bijzonder welkom. Ask Joey what's the flash ball, Ik spreek voor u de wens uit dat we allen gezamenlijk kunnen toewerken naar een geslaagd Schuttersfeest, Oud-Limburgs Schuttersfeest 1995 hier in Voerendaal.
Och, der Heide, wat een pakken zo. Ja, ik had de adviseur dat er hier is al genoeg. Goed. Weet je me even vastleggen? Moet wel linksaf, heer. Linksaf? Linksaf. Kriet er nog wel een kadetje? Ja, Maar verder, stil naar rechts. Hé, je kan hem zo. Netjes. Dat is pas werken hoor, jongens. Nee joh, kom jongen. De nos is hier. Oh, zo een schilkie. Ik wist niet dat ze dat ook even handig maken. Een keer doen.
De heer Vries aan de lijn. Zou ik hier Piet Biermans het telefoonnummer van de werkplek even kunnen doorgeven? Ja, 72 maal 10. Ja, 720, ja. En dan op de voorste rij nog, wacht. Dan op de voorste rij nog zoveel aanvullen tot de 800 waren. Oh, zo, ja. Zo. Oh ja, dat kan. Oh, die komt nog even voor. Nee? Ja, een stukje. Ja, heel even nu. Oh ja. Ik heb nog geen spanning gehad. Eén keer reden, Leurenstrom, ik heb het water gekloerd. Maar de hele keer terugkomen, dat vond ik niet gezellig. Dat is het, ik word snel ver. Oh, leuke Pieter, ja. Meneer, bent u van de televisie? Meneer, bent u van de televisie? Meneer, bent u van de televisie? Hoeveel broodjes hadden nog eens meer? Ongeveer plus minus 10.000. Also wel lekker. Hoeveel broodjes hadden nog eens meer? Plus minus 4.000. Wat hadden we eens meer? En 7.000, 7.500. Niet zo lekker? Ja, denk ik wel. Ik heb nog niet geproefd. Ik heb het vol te druk.
is gevat in dit ene gebod: bemin uw naaste als uzelf.
cadeau. Het is namens de oud-leden aangeboden ter ere van het 54-jarig jubileum. Ik zou zeggen jongens, een prachtig resultaat. Ik weet zeker dat de schutterij die toch al verdomd goed gaat, nog beter zal marcheren met een dergelijk bordje erop. Is er bijna net zo mooi als het vaandel van onze Vaandrig Broersmeest. Hij zal het niet met ons eens zijn, maar... Zullen we nog één keer een applaus geven vanwege... Morgen. Goedemorgen. Die geestelijk heeft geen ondervinden. Goeiedag. Ja, zal niet zijn. Secretaris. Alles wunderbar. Ja, alles wunderbar. Ja, dat is waar je dat het toch gelopen is. En die is gewoon Nu werd dan vast vast, ja. Ja. Zo, dat is ook in Florida. En dan mogen we zoeken nu langzaam naar buiten te gaan, omdat we ons protocol volgens tijd kunnen afhalen. En verwelkomen de genodigden die er achteraan lopen. Iedereen hier als genodigde op dit terrein. Hartelijk welkom en ik wil het woord overgeven aan de commandant van het terrein.
Orde van inspectie. Acht.
geslaagd OLS. Dames en heren, het programma van de ceremoniële opening wordt nu voortgezet met toespraken door de voorzitter van de Koninklijke Schutterij Sint Sebastianus en door de burgemeester van de gemeente Voerendaal. Het spits wordt afgebeten door de voorzitter van de schutterij, de heer Gorissen. Meneer Gorissen, aan u het woord. Dames en heren, wij zouden het zeer op prijs stellen als u enige discipline betracht, opdat u op zijn minst aandacht kunt hebben voor de woorden van de sprekers die na mij komen. Ik heet u van harte welkom en het is mij een eer en genoegen u allen namens de Koninklijke Schutterij Sint Sebastianus en de stichting Oud-Limburgs Schutterfeest Sint Sebastianus 1995 Voerendaal van harte welkom te heten op ons OLS. Ik zeg nadrukkelijk ons OLS, omdat een OLS slechts door eendrachtige samenwerking tussen alle belanghebbenden ingericht en gerealiseerd kan worden. Deze realisatie die dient vandaag en mogelijk ook nog op 8 juli aanstaande plaats te vinden. Ik ben ervan overtuigd dat we hierin op verantwoorde wijze zullen slagen, omdat wij verzekerd zijn van de enthousiaste steun en deskundige inzet van vele vrijwilligers, afkomstig uit Voerendaal, maar ook uit plaatsen ver daarbuiten. Deze inzet die is van onschatbare waarde voor de verwerking van dit grootscheepse evenement. En ik wil van deze gelegenheid dan ook gebruik maken om daarvoor mijn hartelijke dank en waardering uit te spreken. Deze dank en waardering richt ik ook aan het adres van het bestuur van de OLS-federatie. De provinciale, de gemeentelijke en ook de kerkelijke overheden, de politie, de brandweer, de GGD, het Rode Kruis, onze sponsoren, de vele begunstigers en adverteerders enzovoort. Zonder uw medewerking en ondersteuning is de organisatie van zo'n OLS niet mogelijk. U dames en heren en alle schutters, medewerkers en bezoekers nodig ik nu uit om samen met de Koninklijke Schutterij en het bestuur van de OLS-federatie ons OLS vandaag gestalte te geven. Laten we met z'n allen dit prachtig volkenlistisch schuttersgebeuren op zodanige wijze verwerkelijken dat wij vandaag, maar ook nog later met veel plezier en voldoening op dit feest kunnen terugblikken. En daarom dank u alvast voor uw aanwezigheid en uw bijdrage aan het welslagen van het feest. Mijn spreuk is dat we samen verantwoordelijk zijn voor het eindresultaat. Is het goed, dan ligt er dan ieders inzet. Is het slecht, dan ben ik verantwoordelijk. Dat spreken we bij deze af. Schutters, want daar gaat het tenslotte om. U wens ik allen een sportieve strijd en veel succes. De bezoekers, de autoriteiten, de sponsoren, begunstigers. U wens ik veel plezier en een vooral groot kijkgenot. Het bestuur van de OLS-federatie, de organisator en de vele medewerkers. U wens ik veel succes en voldoening. En tot slot mijn advies is, pluk deze OLS-dag en maak zo min mogelijk staat op de volgende. Een prettig feest toegewenst. Mag ik nu de burgemeester van de gemeente Voerendaal, de heer Strauss, uitnodigen zijn toespraak te houden. Hooggeëerde gasten, dames en heren. Het is voor het gemeentebestuur van Voerendaal en voor de hele gemeenschap Voerendaal een grote eer u en alle schutters, alle bezoekers vandaag in onze gemeente te mogen ontvangen. U bent van ganse harte welkom en wij verheugen ons over uw aanwezigheid. Die vreugde wordt nog vergroot en versterkt door de aanleiding tot uw komst naar hier, namelijk het samen vieren van het Oud-Limburgs Schuttersfeest. Wij Limburgers hebben de naam alles te vieren wat er maar te vieren valt. En dat is prima, want er zijn slechtere eigenschappen die je een volk kunt toedichten. Maar te midden van al die feesten is er één dat er uitspringt als het grootste en het meest authentieke Limburgse volksfeest. En dat is het OLS. De eer en de vreugde waarover ik sprak worden nog aangevuld
met een gevoel van trots. Trots die er nog altijd is op de prestatie van onze Koninklijke Schutterij Sint Sebastianus vorig jaar in Stockholm. Trots ook op de manier waarop dezelfde schutterij zich het afgelopen jaar heeft ingezet om organisatorisch de voorwaarden te creëren voor een succesvol OLS 1995. Het levendeel van het werk is door de schutterij zelf verzet. Zij is daarbij ondersteund, de voorzitter sprak er ook al over, door de OLS-federatie, door het gemeentebestuur en door vele Voerendaalse verenigingen en burgers. Maar vooral de betrokkenheid van de eigen verenigingen en inwoners maakt dit OLS als het ware tot een familiefeest van de hele gemeenschap Voerendaal. De brede betrokkenheid heeft ook nog een bijkomend effect. In onze gemeente hebben intussen velen de smaak van het organiseren te pakken gekregen. En wat nog belangrijker is, ze hebben de kunst van het organiseren van een schuttersfeest in de vingers gekregen. Het zou alleen al om die reden niet onverstandig zijn als dit jaar het Oud-Limburgs Schuttersfeest wordt gewonnen door Sint Hubertus van Ubachsberg of Sint Sebastianus van Klimmen. Gedegen ervaring gooi je nu eenmaal niet zomaar overboord. Natuurlijk wilt u van mij aannemen dat ik deze uitspraak doe louter op rationele gronden en met het oog uitsluitend gericht op het belang van de organisatie van het OLS 1996. Van chauvinistische motieven mag u een gastheer niet verdenken. En bovendien zou ik dan in conflict komen met een van de belangrijkste uitgangspunten van het Oud-Limburgs Schuttersfeest, namelijk het beginsel van fair play. Laat de beste winnen. En dus, dames en heren, hebt u het volste recht om uw eigen voorkeur in de plaats van de mijne te stellen. Ik heb gesproken over eer, vreugde en trots. En ik voeg daar tenslotte nog aan toe de hoop en de stellige verwachting dat dit Oud-Limburgs Schuttersfeest in 1995 in alle opzichten zal slagen. Dat lukt als we van nu af aan afspreken dat we niet meer over het weer zullen praten. Zo'n veelheid van gevoelens, van positieve gevoelens, maakt gelukkig. En dus zijn wij, de gemeente en de gemeenschap Voerendaal, vandaag gelukkig. Omdat u bij ons op bezoek bent en omdat we dus samen een groot, echt Limburgs feest kunnen vieren. Trouwens, hartelijk dank. Dames en heren, graag nodig ik nu de heer Stals, president van de Federatie Oud-Limburgs Schuttersfeest, uit het 79e Schuttersfeest officieel te openen. De Koninklijke Schutterij Sint Sebastianus Voerendaal was een heel goede gastheer. Dat hopen we en daar vertrouwen we op en mag ik daarmee dit OLS voor geopend verklaren. Ik dank u wel. U zult dan ook begrijpen, dames en heren, dat mocht ik dadelijk niet de beste shut blijken te zijn en het dood missen, dat u dat dan moet zien als een soort eerbewijs. Laatste eer zei ik bijna, maar dat heeft wat andere betekenis als een eerbewijs aan de senior in deze functie, aan Harry van der Meulen. Dus kijken hoe het afloopt. Een heel genoeglijke dag. Zegen dit groot Limburgs Schuttersfeest, waarin zich met uw hulp zal weerspiegelen de ernst en de vroomheid die wij beschutten in onze moeilijke tijd en die wij als een kostbaar patrimonium willen overdragen aan ons nageslacht tot in lengte van dagen. Amen.
zeer sterk door het vizier. Hij heeft de laatste week wel medailles gekregen. Maar, gouverneur, dat was niet te groot, hè? Nee, maar al nog een kans geven. Ja, ik heb hem laten winnen. Laten we nu even eerlijk zijn, zo zit het. Ja, maar dat is jammer, hè? Je woont in Maastricht en de schutterieën van Maastricht die houden gerne een gouden schutterbie, maar ja, het rendement moeten een beetje verzoeken, hè? Ik denk niet dat ze zich nu niet meer nodig hebben. Ik denk het ook. Maar ja, ik heb nog veel jaren te gaan, komt nog wel. Oké, veel oefenen, hè? Voorbeeld gehad van de schutterbie van Voerendaal, Sint-Sebastiaan en burgemeester. Hij is eraf. Hij is er niet aan. Missen, hè? Ja. Ja, wat is dat nu voor een voorbeeld voor de jongens van Klummen en die van Ubersberg, uw jongens die het er gehoopt had dat die vandaag gaan winnen, of de volgende week? De generaal repetitie moet altijd minder zijn. De mensen die echt kunnen scheten, die doen het er nou beter. Maar je hebt niet stiekem geoefend, hè? Nee, oefen niet met dit soort geweren normaal gesproken. Broer, wat heeft de burgemeester fout gedaan? Ja, met de burgemeester zien hoe hij op de middenlade in het werk geschoten. Goed. Je hebt lang gewacht, maar ja. Ja. Jammer. Eigen buts? Nee, die heeft van Ubersberg. Is die van Ubersberg? Oh, dit?